Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben weer het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet en we zijn blij dat u weer kijkt. Zo gaan we onder meer in op de barkjes die vanochtend zijn aangekomen en kijken we nog terug op een speciale herdenking, een speciale onthulling die afgelopen vrijdag plaatsvond. Daarmee bent u weer op de hoogte van alle ontwikkelingen hier op Curaçao. Maar we beginnen met het belangrijkste nieuws en dat is de aankomst van de barkjes vanochtend. Er was een warm welkom voor de barkjes in de Sint-Anna-baai en ook verderop in de richting van de Chacaprideskade werden de 2 barkjes uit Venezuela warm welkom geheten. Onder meer door de minister-president en de minister van Economische Ontwikkeling, maar ook door mensen van het bedrijfsleven. Het is belangrijk dat er weer barkjes met groente en fruit komen op Curaçao en het is meer dan 4 jaar geleden sinds Curaçao de barkjes heeft mogen ontvangen. Dus behalve het bedrijfsleven en de regering zijn ook veel mensen zelf op Curaçao erg blij met de komst van de barkjes. Zoals gezegd, de regering is blij met de aankomst omdat dit een bewijs is dat het besluit van de regering om per 3 april de grenzen weer te openen met Venezuela vrucht heeft afgeworpen. Dat heeft minister-president Kilmar Pik-Pisas gezegd. De twee barkjes die aankwamen werden feestelijk onthaald. De opvarenden werden in het zonnetje gezet. Volgens Pisas is dit een mooi begin van een nieuwe handelsrelatie met Venezuela. Niet alleen wat barkjes betreft, maar ook wat grote aanvoer voor de groothandel op Curaçao betreft. Een mooie dag dus, aldus Pisas. Vragen over CPR. Parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, heeft vragen gesteld over een zaak rond de CPR, de Caribbean Petroleum Refinery. Die hebben vorig jaar lange tijd onderhandeld over de overname van de raffinaderij. Dat is uiteindelijk stopgezet, maar er was al wel een akkoord gegeven voor het gebruik door CPR van de Bullenbaai voor de opslag van olie. En naar nu blijkt krijgt Curaçao daar helemaal niks voor, terwijl dat wel was afgesproken. Volgens McWilliam is er sprake van een vreemde situatie en is het slecht voor de bevolking van Curaçao dat CPR niet hoeft te betalen voor de werkzaamheden die ze daar verrichten. Ze wil zo snel mogelijk een vergadering hierover. Cooper geeft een nieuwe concessie. We hebben al concessies voor 2 communicatiebedrijven op Curaçao, Digicel en Flow. En nu heeft Charles Cooper, de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, waaronder ook telecommunicatie valt, ook een concessie gegeven aan het bedrijf Evolving Communications. En dat betekent dat er een mogelijkheid bestaat dat er een nieuwe speler komt op de markt van internet, telefonie, telecommunicatie. En volgens Cooper is dat alleen maar goed voor de concurrentie. Huis beschoten op de Cubaweg. Gisteren hebben onbekenden meerdere keren geschoten op een nieuw appartement op de Cubaweg. Er werden 6 hulzen op straat gevonden. Er is een ruit kapot geschoten en het is nog onduidelijk wie hiervoor verantwoordelijk is. De politie zoekt nog naar degenen die verantwoordelijk zijn voor de schietpartij en laat weten als er daadwerkelijk meer duidelijkheid is. Er is niemand gewond geraakt, gelukkig. Bij Heintje Kool zijn gisteren 6 dode honden aangetroffen. Het gaat om honden die worden ingezet voor de bewaking van een bedrijf op dat industrieterrein al daar. Alles lijkt erop dat de honden zijn vergiftigd, maar dat is nog niet bevestigd. Het is wel een zeer treurige aanblik om deze 5 honden te zien die het leven hebben gelaten. Waarschijnlijk door iemand die het er niet mee eens was dat ze daar waren of die slechte plannen had met een inbraak op het bedrijventerrein. Dat is allemaal nog onzeker. Rob Jetten spreekt bij het VBC-diner. De minister van Klimaat en Energie van Nederland, Rob Jetten, bezoekt van 8 tot 17 mei Bonaire, Aruba, Curaçao. De laatste 3 dagen is hij op Curaçao. En op 15 mei is hij de keynote speaker
tijdens het VBC-diner. Dat vindt plaats in het Renaissance Resort. En Rob Jetten zal spreken over duurzaam ondernemerschap en maatschappelijk verantwoord ondernemen. Het is toegankelijk voor iedereen die namens de VBC daar aanwezig kan zijn. En het is volgens verschillende media een fundraisingsdinner, dus doe er uw voordeel mee. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclames en daarna hebben we meer nieuws voor u. Subway, so meal of the day, te trobe. Cu sabor na nobo, manera barbecue chicken y shawarma chicken. Con un bleki di minute mee y waffle fries, voor meal of the day, da mas mio como nunca. Anto si minute mee nota bocos, por cambiar un iced tea of limonada. Pabo saki tot een meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. Op de kruising tussen de Schoutbinacht-Doormanweg en de Snipweg bevindt zich Plenty di Pas, het Vredesplein. Daar vond afgelopen vrijdag een speciale bijeenkomst plaats onder leiding van de voorzitter van het comité dat vrede bevordert op Curaçao. Dat is oud-minister Omaira Leeflang. Zij is voorzitter van het comité Cultura di Pas en haar doel is vrede te promoten. Waarom en op welke reden dat ze dat afgelopen vrijdag deed, kunt u wellicht wel raden. Het was 5 mei bevrijdingsdag, maar Omaira Leeflang legt ook uit waarom speciaal op die dag deze bijeenkomst er was. Dat is 5 mei op de agenda te zetten na 4 mei. De herdenking van de slachtoffers vieren we de bevrijding. Ja. Maar wij hebben gezegd, deze vrijheid, de bevrijding, moet een invulling krijgen. Een doel. Niet alleen maar een gezelligheid. Nee. En dat doel is dat wij zeggen, je moet de vrede bevorderen. Je moet zorgen dat je een platform daar neerzet waar er wordt nagedacht, gesproken over vrede, gezongen over vrede, desnoods gedanst over vrede. Maar de inhoud is erg relevant. Want je moet het niet zomaar voor lief nemen, de vrede. Nee, want juist omdat de vrijheid zo kostbaar is, moet je de vrijheid proberen te conserveren. Hoe doe je dat? Door in de hersenen, in het hoofd van de mens, principes van de vrede te promoveren. Want UNESCO zegt, evenals oorlog start in het hoofd van de mens, start vrede ook. Start vrede daar ook. En waar vrede is, daar kan oorlog niet zijn. Want licht en duisternis, die ontmoeten elkaar niet. Op Plenty di Pas werd ook een monument gepresenteerd. Dat monument heet Verbinding en verbeeldt Tula en George Maduro, 2 historische helden van Curaçao, die samen schouder aan schouder staan, waarna de bevolking verder kan werken op de schouders van deze 2 giganten. Zo legt Omaira Leeflang uit. Dit jaar is een bijzonder jaar. We vieren 160 jaar afschaffing van de slavernij. Ja. En we vieren op 5 mei bevrijding uit de Tweede Wereldoorlog. Ja. Trouwens, 166 van onze mensen zijn tijdens die strijd om de vrijheid omgekomen. En daar is George Maduro een van de bekendste van? Een van de bekendste van. Dus we hebben gezegd, als we dat nemen als onze inspiratie, als ons fundament, en we gaan op hun schouder staan, dan kunnen we alleen één ding doen om hun te waarderen. Dat is de principes van de vrede promoveren. En daarom zie je dat degene die op de schouders van Tula en George Maduro staan, je ziet hun gezicht niet. Je ziet alleen het monument van de vrede. We moeten vol worden van de principes van vrede. En dat betekent niet maar wij zijn degene die standing on the shoulders of these giants, of? Yes, wij. We have to do it. Zolang we leven, wij die in het leven zijn. En dan gaan we naar de examens voor iedereen die zelf kinderen heeft die nu examens doen of familie die erbij betrokken is. Zijn het bijzondere dagen, elk jaar weer. Afgelopen vrijdag zijn de examens begonnen voor VWO en HAVO. Vandaag ook voor de VSBO-leerlingen. In totaal gaat het om bijna 2000 leerlingen die de komende 3 weken examens doen. In totaal gaat het om 1961 leerlingen. Het gaat zowel om leerlingen als VSBO, HAVO en VWO.
VWO. En om u een idee te geven, bijna 1300 leerlingen doen examen voor het VSBO, ruim 500 voor het HAVO en 143 voor het VWO. We wensen alle leerlingen en hun ouders heel veel sterkte en we hopen dat er zoveel mogelijk van deze leerlingen ook daadwerkelijk zullen slagen. Dit was het belangrijkste nieuws wat ik voor u heb gepresenteerd bij Extra Journaal. Morgen zijn we er weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Dan hebben we weer het belangrijkste nieuws voor u. Voor vandaag een hele prettige dag. Tot morgen. Tot ziens. Dag.